is alweer de 31ste editie van de Snikkerweek, de jaarlijkse feestweek van Mijn Sokkenhaal. Ieder jaar proberen ze het weer grootscheeps aan te pakken. Maar in de basis draait het om twee dingen. Gezelligheid en natuurlijk schepen. De 31ste Snikkerweek wordt heel goed bezocht. Je hebt het aantal varende bezoekers gezien. We hebben meer dan 20 boten. En daar zijn we heel erg blij mee. En dat heeft alles te maken met het feit dat de Groninger Motorbotenclub zich hier gemeld heeft met 17 schepen. Toch is zo'n Snikkerweek niet van de ene op de andere dag georganiseerd. De organisatie moet ieder jaar weer alle zeilen bijzetten om niet de boot in te gaan. Sinds Joop Zuidema, onze secretaris, helaas ons ontvallen is, hebben wij ook gezien wat er allemaal aan werk op hem afkwam. Ik heb daar een heleboel van overgenomen en die vergunningsaanvraag, ja, daar moet je pas echt een paar dagdelen tijd in steken. Maar we hebben heel veel medewerkers van de gemeente, dus eigenlijk is dat geen belemmering. We hebben tegen elkaar gezegd, de Snikkerweek is gebouwd rond de Snikker. De historische trekschuit die jaren geleden hier nagebouwd is in het Stadskanaal. En wij blijven tot in lengte van jaren de Snikkerweek organiseren met één belangrijke reden. We willen weinig boten, maar als we hem organiseren hebben we de kans op meer boten. En dat blijven we doen. Voorlopig is dus geen zee te hoog voor de Snikkerweek en kunnen ze afstevenen op nog vele jaren feest. En daar zijn ook de Mussokkenhaals dus blij mee. Omdat we hier even gezellig zitten met de zoep, met de vleet en muzieklust. Ik is toch iedere dag vanaf? Jawel, maar dan mag ze op. En nou hond ik me op. We'll be right back.